De trije voljarenverenigingen uit Noord-Burgum, de Westereen en Dan Waard hebben haar een hand in Ierslijn en organiseren een grote vogelshow in het dorpshuis De Balstien in Noord-Burgum. Als lidse verenigingen slagen dat net meer apart van elkaar. Het wordt steeds moeilijker om dus een zaal te vinden. Maar het wordt dus ook steeds moeilijker vanwege de regels die er al hier binnen. Om vogels op een tentoonstelling te krijgen. Nou, en met de vergrijzing natuurlijk, want je hebt mijn eigen hier wel, dat is ook al gries. Maar ja, dan lukt het dus eigenlijk niet meer om die lidse verenigingen om genoeg binnen te krijgen. En financieel dat van te krijgen. Dus nog met deze trije vereniging slagen dat wel. De trije verenigingsbijenwaar hebben een mooie tentoonstelling geesteld kennen, maar een groot verskaat om vogels. We gaan graag nog meer hebben natuurlijk, maar 400 vogeltjes voor de eerste keer ben we hartstikke blij mee. Nou, er is een mooie verkeersklasse, mooie foliaire gaan ze ommaken. We gaan heel veel sponsors en adverteerders, daar we heel blij mee binnen. Want zonder dat lukt het niet. Alle 470 vogels van 39 instuurders waren keurd terug zo'n kaartmasters. Ieder vogeltje, daar hebben wij een standaard van. Die is omschreven hoe het eruit zien moet. Ja? Dus deze vogels hier nou, dat nemen ze Portugese harlekijnen. Dit zijn in principe zijn dit bonte vogels. En eigenlijk is dit een kweekvorm dat die wat langer is dan een gewone kanarie. Een gewone kanarie is wat compacter en dit moet een wat langere vogel zijn. Hij moet 16 centimeter lang zijn en hij moet eigenlijk een mooie smalle hals hebben. Iedere rubriek krijg je aparte punten voor. De kleur dik, de houding, hij moet zich zien laten. Ja? Nou, de bevedering, of die mooi strak is, als die te los is, dan trek ik daar van nou. En dan sta je voor de stut en alles, conditie. En eigenlijk proberen wij op het briefkant aan voor de liefhebber van waar die op letten moet. En nou, dan hij is hier voordeel mee dan. Dat is de bedoeling. Dus wat ik nog tot dusver ga, dat weer nog net echt top. Maar ik heb dat hele mooie schoon, dus die komen nog wel. Voor alles wat er in uitzocht wordt, was ze van nou, dat is echt de mooiste van de hele tentoonstelling. En heb je hier nou zelf ook vogeltjes staan? Ik heb hier zelf ook vogeltjes staan. Dat vinden meestal net de mooiste, maar goed, elk zijn eigen hobby. En denk je dat je kans maakt, Sjoerd? Nee, absoluut niet.